gebrande keersje voor me. En 2 ook nog wel. Ja. Hij verbranden alles wat vlammen heet. Hoe is die vlam nog? Heb je nog vuur in dich? Hoe dan? Ja, die zit in de hemel, hè. Schön gesagt. Hier schön gesagt. Voor wie brandt ze dat keersje nog meer? Wat nee? Voor wie brandt ze dat keersje nog meer? Eigenlijk is een keertje branden een schoon symbool voor alles wat leven is. Hè? Alles wat kan opgebrand worden, toch? En wat gevoel eigenlijk Vanaf willen. hoe we vanaf willen. Ja, toch? Alles wat weg moet, maar ook een leven. Nieuw leven, heerlijk fris. De worst is een beetje weggegooid. Ja, en dat is mijn collega. Die is nog een opleiding hier. Deze alcoholiet is nog een opleiding. En die mag alleen maar met de wierhok suddelen. De beweging zit erin. Ja.